In het Smoeke Theatercafé van de Skongers komen de verhalen op tafel. Deze vorm van toneel is even wennen. De actrices hebben het voortreffelijk gespeeld. Dat is weer dat onverwachte van Probe. Vind ik leuk. Ik spreek en versta geen woord Fries. Nee. Behalve ontmoen natuurlijk. Maar ik vond het spel van de Railroad Women geweldig. Hou die energie. Bleu. 15 Eling hebben we elkaar ontmoeten op het amateurfestival van de Lawaai in Drachten. Tom van der Goort die hier dat organiseren. En eerst kwamen er al je groepen uit Friesland die elkaar daar een presentatie doen, een kwarte scène uit een stuk of een eenacter of een monoloog. En ja, dat we eerst wel een beetje schande dat we daar verder niet meer maar dienen. Dus daar waar ik van alle kanten zei, jongens, je maakt de boer op. Dit is zo prachtig, wij maken de boer op. Ja, ja. En zo hebben we elkaar kennengelerd en we zijn bij elkaar gestapt. En toen was het Probe. De Fries, Rijnse Haf en Joke Tromp. Wat ben jullie al jaren? Nou, jong, hè? En Elske. En Elske en Loudens, ja. Ja. Toen zijn we nog heel jong, ja. Nou, er komen hier nogal wat mensen en die binnen het paardbuster en die helpen wij te ziekje naar de waai, naar het lok. Nou ja, het lok wel een beetje een erg druk wordt, maar we nemen soms samen te zessen bij de haan. Een heel soort eenacters hebben spelen. Dat we in het begin dat een heel soort. Dat is stadig om minder worden, maar wel jong voor ons, zeg maar. Dus dat is nieuwsgierig, want hij heeft in een hele kwarte tijd, in de jaren tijd ongeveer 60 stik brengen. Maar. Dus dat is nieuwsgierig. En wat nieuwsgierig is dat door de jaren heen met verschillende spelers. Dus er is variatie genoeg. Daarom had je al meer in de steek liggen. Ik had je net in de steek liggen. Ja, doe liefst maar alleen nog even. Toen wist het in het oer en toch zoals het die. Waarom? Dat wist dus gewoon. Nee, dat weet ik niet. Nieuwsgierig en oorsoortig toneel. Net het gewone normale toneel brengen. Dat heeft toch altijd wel een beetje uw trio geweest. En wat is oorsoortig toneel? Nou, een stuk met jipgang, wel met humor, maar ik met drama. En net al hier onderbroek al steken. Want ja, dat echt wel steken die en dat echt ik een bradskip in zit. De meesten, ik wel eens even surchtje moesten, want dan even het steek. Dus dat vond ik altijd het mooie ervan, het oorsoortige. De spelers doen alles zelf. Ik het opbouwen van het decor van het jubileumstuk Dosto het Ljocht uit. Schreeuwen en regisseren door Hans Brands. De inspiratiebron is eens dat mijn vriendinnen al hier alleen met twee hele goede vriendinnen, die zijn nog uit de studietijd koer en nog altijd meer bevriend. Zo'n plan hier van ja, nee, we laten oud worden, dan willen we te keer in huis wennen en mijn partners mee. En, nou, dat plan bestaat officieel nog heel tijd, maar het is wel wat in de ijskast bedaan. Maar dat is een inspiratie. Maar ik begreep het net. Ik bedoel, zo'n klatsik is juist waar ik weer net. En alweer er wat bad. Nee, het is een schat, echt weer. En ik viel neer. Ach, kom op, sis. Dat is vivataal. Ruud. Nou ja, Ruud had de meesten een pikweerlijke trekken. Het is nog eens wat lulligs, Ruud. Misschien helpt het. Ja, op bestelling wordt het dreig. Hij lest wel een green bladje? Jos? Vegetariër in hier? Jos, eet die maar jaloers makkelijk? Ja, of dan was een tiger in bed en hij maakt het niet kleer. Nou ja, dat gaan we net horen. Nou ja, het hoeft toch net per vast om seks te gaan? Nee, en neem u beiden nou. Als je dan nou eerst maar als die tjen nog aankrijgt. En links en rechts. Uw generatie wil graag jong blijven. We moeten fit blijven, we moeten strak lief hebben. En je kennen van alles wel regelen willen. Maar het leven is vaak heel oors en hut. En je kan niet alles regelen. Wat is de kracht van dit stuk? De vreugdskip. Ja. De vreugdskip die het meesten bij elkaar houdt. Ja. En elkaar tot grote hichten brengen kan. Dit gaat wel lekker langzaam. Bist er even een skak? Wat? Ja, ik kwam Jos juist in de stad. En Jos zei dat hij Siebrecht trapieren had, maar die stagiaire doet ze deel uit de flikvlooien. Siebrecht? Ja. U Siebrecht? Ja. Nou, ik kan nooit weten dat hij op jong kerels voelt. Jong kerel? Jong faam.
Meestal als die beste vriendin een beetje kerst na 30 jaar werd ze van hier op het oren daar lesbisch. Hoe betekent ze het? De kracht van Probe die zit hem vooral in, denk ik, dat het spelers, dat het een ploeg is van spelers die het graag spelen willen wat zij, wat haar noarsket, wat zij mooi vinden, wat zij willen om haar en nieuwsgierig vinden. Oh ja, dit is ook mooi, want daar gaan wij ook altijd praten op. Probe zonder subsidie, zijn productie, steekdeel zetten is een prestatie. De invaller die het stek skreun had in het stek, maar wat meer articuleren, dan komt het klaar. Succes verder. Je bent nou warmer vanaf het begin. Hoe voorkom je dat het op een gegeven moment ophoudt? Want er moet natuurlijk een jongere generatie terug in, lijkt het mij. Hoe regel je dat? Nou, dat is u zwaar op stuit wel. Ja. Ja. We hebben alweer wat naar spelers erbij. Maar ja, met jou was had dit nog terug zetten wel. En kan je meesten vinden die krijgen ze gek bijna zo dat ze de safaliteit en energie insteken willen om van 0 cent naar paard te gaan. Want daar komt het gewoon op deel. Ja. Dus jou is er geld achterom. Het is hobby. Dus een hobby kost het geld. Nou, dat heeft je net oors. Ja, misschien mag het dan oerdragen. Misschien komt er op een dag wel in. En aan de andere kant, het is ik iets, ik had het op haar zoeken. Oh, Vanke. Dosto het Ljocht uit gaat sneuren in première. Voor meer verhalen op Probe kun je zien op uw Facebook-site. Doe hoest je toch net voor ten dadelijks de eerste beste keer als je best de marathon voor ten dadelijks te rennen.